Bij het familiedrama onder Berenklauw in Noord-Laan kwam justermiddag de 59-jarige mem van de familie om het leven. De heidrekker zwier verwoenen en leidt nog heel tijd in het ziekenhuis. Die 31-jarige zoon is de enigste vertochte. Bij de deur van de mem is Joert op verschillende plakken in Ljouwert stilstien. Liekers op de squallen van de jongste dochter, het stedelijk gymnasium. Het Middennijs maakte hier diepe indruk. Klasgenootjes waren daarom apart op heind. Een moord in de familie, niet in woorden uit te drukken hoe dramatisch het is voor alle betrokkenen. Dus we leven ook echt mee met alle mensen. Tegelijkertijd, je weet nooit van tevoren wanneer gaat iemand iets doen. Er zijn misschien wel 10, misschien wel 20.000 mensen die psychiatrisch of anderszins periodes in de war zijn, waarvan je nooit weet of wat gaat dat leiden. Joert werd ook meer bekend hoe de achtergrond van de vertochte. Het gaat om een man die al langere tijd ernstige psychische problemen had. De vertochte van het familiedrama had een paar keer opgenomen West bij GGZ Friesland. Ik hier in het Jelgerhoes in Ljouwert. Never zien vreun zo hij onbehandelen weer op strut zet wezen. En dat vinden zij onbegrijpelijk. De laatste tijd waren plannen maken om een nieuwe opname mogelijk te maken. Maar ja, als een persoon zelfs deel net om mij werkje wil, dan is dat een heel dreig verhaal. Onder Berenklauw, wie de recherche Joert nog de hele tijd waande, met sporen onderzoek. En de psychische situatie van de vertochte wordt in dat onderzoek meegenomen. Burgemeester Kronen hoopt dat de nieuwe wet GGZ het in de toekomst wat makkelijker maakt om mensen die een gevaar vormen voor haarzelf of haar omjouwing tijdelijk op te sluiten.